Ja, zanger, ook organisator van evenementen in Heerhugowaard en omgeving. Ja, het klopt. Ik heb een evenementenbureau waar ik alweer 5 jaar lang de zomertour mag organiseren. En ik doe nog meer evenementen, maar dit is toch wel de grootste, moet ik zeggen hoor. Ik heb natuurlijk het eind van ons Latijn uitgebracht. En ik moet zeggen, dat viel me wel een beetje tegen. De reacties daarop. Wel van collega's die zeiden van wat een mooi liedje, maar ja, het is een ballad en dat is niet echt opgepikt. Wel in België dan. Maar ja, ik moet toch weer terug naar het uptempo, denk ik. En ik zing maar na was natuurlijk een grote knaller. Dus en volgend jaar zit ik 20 jaar in het vak. Dus dan wil ik nog 1 keer met een album komen en dan weer wat nieuw werk. Voorheen kwam ik gewoon met 2, 3 singles uit per jaar en ik doe er nu 1 à 2. En dan vind ik het ook goed. Ja, want hoe belangrijk is een single nog voor een zanger? Ja, het hoort er natuurlijk wel bij. Hè? Want ik vind, je moet wel je eigen repertoire kunnen doen. Maar ja, inmiddels heb ik al zoveel gedaan dat ik ook weer terug kan blikken op mijn oude repertoire. Ja, want in 20 jaar, wat is het hoogtepunt geweest? Ja, toch wel. Als ik zelf nu kijk op het Zing maar na, was voor mij toch wel natuurlijk fantastisch om mee te maken. Dat je meteen na 1 week op 1 binnenkomt bij TV Oranje en Radio NL en in België bij de VBRO. Ja, dan denk je toch van het is eindelijk gelukt. De rest van het jaar, wat zijn jouw plannen? Nou, ik ga eerst woensdag eens eventjes op vakantie. Ik ga naar Fuengirola in Zuid-Spanje. En dan moet ik dan wel 2 keer zingen ook in Torremolinos. Maar voor de rest lekker even ontspannen en dan gaan we weer eens blikken op de toekomst. Ik ga een paar nieuwe nummers opnemen, een paar eigen tracks weer. Dat vind ik heel belangrijk dat ik mijn eigen dingen doe. En ik blijf wel actief, maar gewoon even rustig gedaan.